Hello, it's Sisvolk. Time to enjoy card making with me. Craft Emotions released again an awesome new collection designed by Carla Creaties with cute baby critters, new basic texts for baby cards and new text stencils. Nieuwe super schattige dieren voor het maken van babykaarten met bijpassende geboorteteksten. Ze zijn er in het Engels en ook in het Nederlands. Both stencils and texts are in English and in Dutch. Ik ga verder met praten in het Nederlands. You can follow what I say by reading the English subtitles. Voor de kaart van vandaag gebruik ik de schattige kitten en gebruik ik een nieuwe techniek waarbij ik de nieuwe tekststencils gebruik. Er is ook een Engels tekststencil met de tekst Hi there baby uitgekomen. Er zijn inmiddels meerdere van deze tekststencils uitgebracht. Je kunt ze losknippen en op veel manieren gebruiken. De beste manier om het stencil op de juiste plek te leggen en te houden is door het in te spuiten met lijmspray. Er zijn ook manieren om die lijmspray te verwijderen. Maar als je geen lijmspray wil gebruiken en het leuk vindt om iets nieuws uit te proberen, kijk dan naar deze video, want ik heb weer leuke en nieuwe inspiratie voor jou. Craft Emotions heeft nieuwe knutselgereedschappen uitgebracht, waaronder deze priktool. Het is een hele fijne naald in een pen. Er zit ook een beschermkapje op. Zo'n prikpen wordt ook wel een ornarenpen genoemd. Nou, ik heb een leuke manier gevonden om deze prikpen te gebruiken in combinatie met de tekststencils. Laten we er meteen mee beginnen. Voor het prikken met de prikpen heb je een zacht prikschuim of een prikmatje nodig. Je kunt ze in verschillende kleuren krijgen. Ik heb er geen één besteld omdat ik weet dat ik nog ergens in mijn knutselkamer een oude heb liggen. Alleen die kon ik niet zo snel vinden en dus gebruikte ik dit matje. Wat handig en goed genoeg is voor mij op dit moment. Je zou ook een oude muismat kunnen gebruiken. Laten we een stuk wit papier nemen en daar wat gaatjes in prikken. Ik neem het schabloon en leg het plat op het papier. Normaal knip je ze los van elkaar, maar voor deze techniek is dat niet per se nodig. Ik weet ook dat er genoeg mensen zijn die het om verschillende redenen vervelend vinden om lijm op de achterkant van het stencil te sprayen. Het is niet per se nodig om het stencil vast te plakken met lijmspray of tape. Het maakt het wel makkelijker, maar het kan zonder. Zoek de plek waar je de tekst wilt hebben en prik vervolgens gaatjes langs de randen van het schabloon. En die gaatjes gaan we straks gebruiken om te borduren. Er zijn veel manieren om de ruimtes tussen de gaatjes op te vullen met borduursteken, maar voor deze kaart houd ik het simpel. Dat zie je straks. Probeer de afstand tussen de gaatjes overal ongeveer gelijk te houden. Bij mij is de afstand ongeveer 3 mm, maar soms ook iets meer of minder. Prik de gaatjes van de op- en neergaande lijnen op gelijke afstand van elkaar. Dat ziet er mooier uit. Ik vind deze letter te dik om met één lijntje te overbruggen, dus prik ik er 2 gaatjes in. Prik ook altijd een gaatje in elke hoek van een letter. En dan nog een keer met gelijke tussenruimte, tot je bij de hoek bent. Neem de tijd. Als je dit overhaast doet, prik je misschien in het plastic stencil. Een andere mogelijkheid is om eerst de inkt blenden over het stencil of het stencil met een lijntje te omtrekken en beginnen met gaatjes prikken wanneer je het stencil hebt verwijderd. In dat geval heb je geen kans dat je per ongeluk in het stencil prikt. Als je aan de andere kant van de letter bezig bent met prikken, probeer dan op dezelfde hoogte te prikken, zodat het er later net eruit ziet. Blijf alle randen volgen. Blijf parallel op dezelfde hoogte prikken en altijd in de hoeken. Ik skip de opname even voor een lastig stukje van het stencil. Dit deel is heel erg smal. Om te voorkomen dat het papier scheurt, kun je het beste afwisselend links en rechts prikken. We borduren straks aan beide kanten, maar willen niet in 2 naast elkaar liggende gaatjes insteken, anders zou het papier gaan scheuren. Zoek rustig uit welke afstand het beste is om te prikken. De eerste kun je het beste op dezelfde hoogte doen als die van de letter E. En de tweede ook. De laatste moet in de bovenste hoek. Alle andere gaan er tussenin.
Aan de linkerkant verspringen de prikgaten, zodat de gaten niet te dicht op elkaar zitten. Daardoor zijn de afstanden niet overal hetzelfde, maar dat zij zo, dat is niet erg. Zoek rustig uit welke tussenafstand het beste is. Ik prik de rest op dezelfde manier. En dan heb ik hem zo helemaal rond geprikt. Het is best lastig om te zien. De dop gaat weer op de prikker. Nou, ik vind het best een handig ding. Nu is de achterkant van het papier bobbelig geworden. En ik weet dat dat heel lastig gaat zijn met borduren straks. Dus wat doe ik? Met een vouwbeen maak ik die bobbels even plat. Dan kan ik straks veel makkelijker insteken met de naald. En ook ziet het er dan wat mooier uit. Dan neem ik nu mijn doos met garens erbij. Dat is een heel handige bak. Die komt ook bij Craft Emotions vandaan. Ik ben nog steeds van plan dat mooi te sorteren, maar ik kom er niet aan toe. Ik heb er allemaal verschillende draadjes in, maar die kunnen er ook los in. Voor nu is het overzichtelijk genoeg en prettig om de draadjes uit te halen. Bolletjes, klosjes of staafjes, ze passen er allemaal in. Die losse plasticjes heb ik los bij Amazon gekocht. Ik ben nog van plan mijn draadjes over te zetten van de losse kartonnetjes naar die plasticjes. Voor mijn kaart ga ik het garen van dit klosje gebruiken. Het is dik borduurgaren met een verlooptint erin. Vraag me niet waar ik het vandaan heb, want dat is al heel oud. En eigenlijk maakt het niet zo uit wat je gebruikt, zolang het maar door het oog van de naald past. Ik neem een vrij dunne naald met een stompe punt. Het moet een dun oog hebben, want de gaatjes in de kaart zijn ook heel dun. Dit is de dunste naald die ik in mijn spullen kon vinden en die zal het gaatje niet te veel uitlubberen. Je hoeft geen knoop te leggen aan het einde van de draad. Ik laat je zo zien hoe je de draad bevestigt. Ik begin aan de achterkant met het insteken van de naald. Het laatste eindje van de draad houd ik met mijn vinger vast. Het kan op verschillende manieren hoor, maar dit is er eentje van. Houd het einde tegen met je vinger, zodat hij er niet doorheen schiet. Nu steek ik de naald aan de voorkant in het volgende gaatje. Het losse draadje houd ik nog steeds aan de achterkant vast, maar ik verplaats het naar de andere kant. Dan steek ik aan de achterkant weer in het volgende gaatje en het losse uiteinde verschuif ik weer naar de andere kant. Zo borduur ik als het ware over het laatste losse uiteinde heen en komt het vast te zitten. Omdat we rond borduren, komen we ook hier bij het uiteinde weer uit en kunnen we het nog eens extra vastzetten. Maar ik kan het nu ook al even vastzetten. En dat laat ik je nu zien. Haal de naald onder de draden door en haal de naald dan nog eens door de lus die je laat hangen. Wanneer je dit aantrekt, zit het vast. En dan kunnen we verder rijgen. In principe borduren we een stiksteek, in het Engels een backstitch. Helemaal rondom. Heerlijk ontspannend voor op de bank vind ik altijd. Ook een heel leuke activiteit om met kinderen samen te doen. Makkelijk en vrij snel klaar. En zo'n draad die al een verloopkleur van zichzelf heeft, geeft er nog een extra leuk effect aan. Ik ben nu bij het lastige puntje aangekomen. Je ziet hopelijk dat ik de gaatjes ernaast precies versprongen heb geprikt. Het bovenste gaatje gebruiken we 2 keer. Bij de E is het ook even wat lastiger. De E zit aan de bovenkant tegen de I aan. Maar dat kleine hoekje slaan we voor nu even over. Die hoort bij de letter I. Ik ga eerst horizontaal de bovenkant van de letter E afwerken. Die I komt straks. Ik kijk nu wat de kleur van mijn draad doet en bepaal aan de hand daarvan of ik eerst de H afmaak of eerst de I borduur. De kleur van mijn draad bepaalt met welke letter ik verder ga. En ik kies voor de letter I. Wanneer ik de H eerst zou afmaken, komt het geel bij de H en dan zal die I bruin worden. Ik wil juist een klein beetje bruin bij de H en deze kleur zit aan het einde van mijn draad. Ik weef nu een stukje draad door de stiksels aan de achterkant, zodat ik begin met borduren met de juiste kleur draad. Want ik vond het stuk wat er nu zat iets te licht. En door een klein stukje aan de achterkant weg te werken, sluit het geheel nu mooier aan.
Zou je met één kleurdraad werken, dan maak je het jezelf een stuk gemakkelijker natuurlijk. Of je beduurt elke letter in een andere kleur. Dat is ook een leuk idee. Dan kan ik nu de achterkant afhechten. Je zou dit prima kunnen doen met een plakbandje, maar het kan ook zonder. Haal de naald onder een draadje door en trek aan de draad, maar trek hem niet helemaal door. Vervolgens haal je de naald door de lus die overblijft en dan trek je de draad aan. Er is nu een klein knoopje ontstaan om de draad heen. Je kan dit nog een keer doen voor de stevigheid. Het kan ook op een andere manier. Door de naald in te steken, maar te laten zitten en dan de draad die aan de naald hangt rond de naald te draaien. Als je nu de draad doortrekt, trekt hij zelf de draad in de knoop. En dan kun je hem afknippen. Leuk hè? Zo heb ik het stencil gebruikt om een tekst te borduren op papier. Die gaan we leuk gebruiken om een kaartje mee te maken uiteraard. Ik heb een leuke tekst gekozen om erbij te stempelen. Can't wait to meet you ga ik erbij zetten. Ik kan niet wachten om je te ontmoeten, betekent dat. De kleerstempel leg ik op de goede plaats op het papier. Dan neem ik een kleerblok met lijntjes. En die lijntjes op het kleerblok gebruik ik om recht te kunnen stempelen. Ik kijk nu naar de lijntjes op het kleerblok en zorg dat die gelijk lopen met de rand van het papier. En dan pik ik de stempel zo op. Nu kan ik goed zien of ik de stempel goed recht had neergelegd. Ik geloof dat die vrij recht is, maar mocht dat niet zo zijn, dan kun je hem nu makkelijk verplaatsen en gelijk laten lopen met de lijn op het kleerblok. Nu wil ik uiteraard heat embossen, dus ga ik met een poederzakje over het papier heen voordat ik stempel. Ik stempel met de kleur Seedless Preserves Distress Oxide Inkt. Een heel verrassende kleur, maar het heeft een reden dat ik die heb gekozen en je zal zien dat alles straks heel mooi bij elkaar gaat matchen. Bij het stempelen let ik er goed op dat het lijntje op het kleerblok gelijk loopt met de onderrand van het papier. Ook let ik erop dat ik het kleerblok recht op het papier plaats en ook weer recht omhoog til. Met 2 stukken vellum onder het kaartje vang ik straks het poeder op. In plaats van gewoon embossingpoeder gebruik ik dezelfde kleur Seedless Preserves Distress Glaze. Dat is eigenlijk transparant embossingpoeder met een kleurtje. In dezelfde kleur dus als de Distress Inkt. Het geeft een heel mooie embossing. Je zal nu misschien nog denken, wat is dat een rare kleurcombinatie? Maar dat komt zo meteen helemaal goed. Heel mooi, zo'n glanzend bollend tekstlijntje. Hoe ik de afbeelding van het kitten in het kopje heb gemaakt en ingekleurd, kun je zien in mijn korte video. Die heb ik zowel op mijn YouTube kanaal als op Instagram en Facebook gedeeld. De figuurtjes heb ik gestempeld met VersaFine Onyx Black Inkt en heat embossed met clear embossingpoeder van Ranger. Het kitten heb ik niet helemaal gestempeld, want omdat hij in het kopje komt, heb ik de onderkant toch niet nodig. Ik stempel 2 losse extra pootjes die aan de rand van het kopje geplakt kunnen worden. Voor mijn kleurinspiratie heb ik gekozen voor een kleurenkaart van Sarah Renee Clark uit een van de Color Cubes. De Distress Inkt kleuren Seedless Preserves, Candied Apple, Tattered Rose en Carved Pumpkin komen er voor mij het dichtst bij in de buurt. Maar voor het inkleuren van het kitten heb ik als basiskleur Fossilized Amber genomen, anders krijg ik niet het effect van een rode kater. Met Distress Inkt Carrot Wigs heb ik de strepen van de vacht extra aangezet. De inkt heb ik voor het gemak afgedrukt op een kleerblok. Het papier waar ik op werk is Craft Emotions 200 grams watercolor card aquarelpapier. En de waterbrush die ik op het moment het liefst gebruik is de Derwent nummer 2 waterbrush. Maar met de groene Tombow waterbrush kun je ook heel mooi inkleuren. Werk in meer laagjes en kleur sommige delen donkerder dan andere om diepte te creëren. Bij deze stempels hoef je niet per se alles te maskeren om een leuke afbeelding te krijgen. Dit keer heb ik alle losse delen uitgeknipt en als je een klein sneetje maakt in het kopje, dan kun je het figuurtje er gewoon los insteken. De pootjes kunnen er ook los bovenop gelegd worden.
Gebruik een witte acrylmarker of witte gelpen voor het tekenen van een aantal snorharen. Dat maakt het extra leuk. Zet ook de pupillen met wit nog extra aan. Zo gaan ze nog meer spreken. Ik vind het ontzettend leuk altijd om jullie reacties te lezen en zou zo graag willen dat deze leuke stempels ontdekt worden door meer creatieve mensen. Zou je daarom deze video willen liken met een duimpje omhoog en een reactie achterlaten? Dat waardeer ik enorm. Om de basiskaart mooi te vouwen heb ik ook handige tools om je te laten zien. Craftomotions heeft nieuwe ergonomische embossingpennen uitgebracht. Ik heb daar ook nog heel leuke ideeën mee die ik in een latere video zal laten zien. Ze zijn super handig om lijntjes mee te rillen. Dat is dus een vouwlijn maken voor je kaart. Ik gebruik de middelste maat. Dit is de kleinste maat, dit de middelste en dit is de grootste maat. Die grootste maat kun je bijvoorbeeld goed gebruiken om uitgeknipte of uitgestanste figuren bol mee te maken. En ik gebruik deze het liefst om een kaart in het midden mee te rillen. Hij houdt heel makkelijk vast, waarvoor hij natuurlijk deze vorm heeft gekregen. Het papiertje vouw je zo dubbel, naar buitenom dus. En met een vouwbeen vouw je hem dan plat. En dan heb je een heel mooi scherp gevouwen kaartbasis. Degene die ik gebruikt heb is 1,5 en 2 mm. Die grote is dus handig om dingen bol mee te maken, maar die kleine is ook heel handig om dunne embossinglijntjes te trekken. Maar ook handig om stansjes uit een vorm te duwen, zonder dat je het papier beschadigt. Zoals bijvoorbeeld bij deze Stamp Impress die. Als het papier vast blijft zitten, hoef je er niet met een naald in te prikken die het papier beschadigt, maar dan kun je dat doen met zijn embossing tool. Werkt perfect. Het geborduurde deel komt straks op een dubbel gevouwen kaart, een kaart die naar boven toe openvouwt. Het overstekende deel knippen we er straks nog af. Ik neem er een bijpassend papiertje bij. Het is altijd leuk om in zo'n geval wat papier wat je in je kast hebt liggen erbij te zoeken. Hier is een kleurtje papier wat perfect matcht met de kleurcombinatie die ik op het oog heb. Bruin met geel, oranje en paars-roze. Een heel aparte combinatie. Ik heb de kat al ingekleurd in het geel en oranje met roze en die kleuren komen terug in dit papier. Ik vind hem zo schattig, ik kan niet wachten om alle andere diertjes ook in te kleuren. Ik ga het roze stuk papier uitstansen met een Sticksteak Nesting stansmal van Crealies. En omdat ik niet te veel van het roze papier wil verspillen, ga ik het middelste deel ook uitstansen. Misschien is het ook wel leuk als ik het witte papier ook uitstans en een stiklijntje geef. Ik teken eerst even af waar ik het witte papier uitgestanst wil hebben, dan plak ik er zo een stukje tape op aan de buitenkant en dan blijft hij hopelijk op zijn plek liggen. Ik plak expres de tape aan de buitenkant, anders zou ik het papier kunnen beschadigen. Het roze papier snijd ik eerst een stukje smaller voor ik het ga stansen, anders past het niet door de machine. En omdat ik het dus zonde vind om een heel groot stuk papier te verstoppen onder een ander stuk papier, ga ik hier dus een gat uitstansen. Daarvoor neem ik een stans in 1 maatje kleiner dan het witte papier. Het witte papier zal het gat bedekken. Dit ga ik stansen. Ik leg de mallen expres schuin neer. Want zou je elke keer alles zo recht stansen, dan komt er te veel kracht op 1 stuk tegelijk. Dan moet de stansroller een drempel over en stanst hij ook minder mooi. Zo schuin is de druk beter verdeeld. Zo geeft de mal minder weerstand op de stansroller. Dan stanst het wat makkelijker en is het beter voor je machine. Kijk eens hoe mooi dat eruit ziet. Het lijkt wel een fotolijstje. De plakketjes plakken beter aan de achterkant dan aan de voorkant, maar dat ligt aan het papier. Ik zou het roze papier zelfs nog als frame kunnen gebruiken. Dan kan het borduursel erachter. Maar laat ik het eerst maar eens uitstansen. Ik snijd in de dikkere C-plaat. Leg de stans weer schuin neer en daarbovenop komt de dunnere B-plaat. Nu draai ik de platen ondersteboven. Door de platen afwisselend te draaien voorkom je dat ze snel bol gaan staan. Kijk eens even hoe mooi die is gestanst. Ondanks dat ik hem eerst al had geborduurd en het papier daardoor wat dikker geworden was.
Dit roze stukje papier kan ik misschien nog gebruiken voor op de envelop. Deze nesting dies vind ik altijd erg handig omdat er zowel een stiksellijntje van buiten als van binnen zit. Omdat ik de witte met een iets grotere maat heb gestanst, kan ik nog kiezen of ik hem zo achter het gat doe of voor het gat doe. Nu heb ik het binnenste frame scheef uitgestanst, dus is hij niet bruikbaar. Ik houd me aan mijn plan. Ik doe hem ervoor, bovenop het frame. En dan komt die schattige kitten ernaast. Ik vind het ook wel leuk als het ene pootje niet op het kopje zit, maar boven zijn oogje. Al kan ik er alle kanten mee op en misschien dat ik het nog verander straks. Nu vind ik het nog een beetje kaal. Eigenlijk moet er nog een donker randje om het witte papier heen, vind ik. Laten we eens kijken hoe het eruit ziet als ik een kaartje van mijn kleurenstaaltje eronder houd. Dat geeft al een goed beeld. De laatste tijd gebruik ik heel graag de kleurencombinaties van Sarah René Clark. Ideaal om als richtlijn te gebruiken. Nu wil het alleen dat het niet altijd lukt om de perfecte kleur inkt bij die kleurenkaartjes te vinden. Je kan nooit alle kleuren in huis hebben tenslotte. En dat vergt dan wel wat creativiteit. Alle kleuren komen al in mijn kaart terug, behalve het roestbruine. Die kleur heb ik niet. Die bruine kleur komt wel terug in het stiksel, maar als ik deze bruin erbij houd, kleurt het net niet mooi. Of ik moet met 2 kleuren inkt gaan mengen. Ik denk dat het mooier wordt en ook makkelijker als ik dezelfde kleur paars neem als het kopje. Zie je, dat past wat beter. Dan heb ik een stukje papier nodig dat ietsje groter is dan de witte uitgestanste vorm. Handig dat ik witte stroken bewaar voor dit soort dingen. Deze past toevallig precies. Het is iets van 3 mm aan alle randen groter. Dan markeer ik waar ik hem moet afsnijden. Snijden doe ik het liefst met een guillotinesnijder. Die wordt nooit bot en hoef je ook nooit nieuwe mesjes voor te kopen. Met Distress Oxide Seedless Preserves blend ik nu een randje inkt rondom dit stuk papier. Dat wil ik wel flink donker, want ik wil een donkere kleur rand hebben. Dus dan is het met een blending foam het makkelijkst te doen, want daarmee kun je lekker dik de inkt aanbrengen. Het kan ook met een kwastje hoor. Zolang de kwast niet is uitgedroogd gaat dat ook prima. Maar ik heb gemerkt dat dik aanbrengen makkelijker gaat met een foam. Oppassen dat ik geen inkt aan mijn vingers krijg. Zo, dat is de Seedless Preserves. Een heel mooie kleur vind ik. Dit kaartje laten we even drogen. En mijn plaat maak ik snel schoon met wat water en een microvezeldoek. De delen kunnen nu opgeplakt worden. Ik gebruik het liefst dubbelzijdig tape, want dan gaat het papier niet bollen. Dit deel komt op het frame te liggen, maar het middelste deel ervan wil ik wel glad hebben. Dus dan neem ik een restje papier wat ik weer in het gat plak. Anders krijg je geen vlak geheel. Zie je, dit middelstukje valt in het gat en zorgt dat alles weer op gelijke hoogte valt. Ook het stuk geborduurde papier plak ik plat op met dubbelzijdig tape. Het borduursel is niet zo ontzettend dik, dus dat kan nog wel. Mocht het erg dik zijn geworden, dan kun je het beter verhoogd opplakken met foamblokjes of foamstrips. Zoals ik al vaker heb laten zien, trek je het beste niet heel het beschermstrookje eraf, maar laat je een stukje zitten. Dit maakt het makkelijker om je stukje papier op de juiste plek te krijgen voor je het vastplakt. En zo doe je dat ook met alle andere lagen. Goed kijken of het allemaal recht komt en dan trek ik voorzichtig de beschermstrookjes van het dubbelzijdig tape af. Ik weet dat ik nu een iets grotere rand overhoud aan de rechterkant, maar blijkbaar heeft de stans iets andere verhoudingen dan mijn kaart. Ik kan nog makkelijk een randje van de kaart afsnijden. Ik wil aan alle randen evenveel witruimte overhouden. Ik ga de kat even met een plakbandje vastmaken. Ik had het hoofd in een sneetje in het kopje gestoken. En dan plak ik hem in zijn geheel met foamblokjes verhoogd op. Op het oor van het kopje heb ik dunnere foamblokjes nodig. Die zijn makkelijker kleiner te knippen wanneer ze nog op het velletje zitten. Normaal zou ik zorgen dat de onderkant van het kopje gelijk valt met de tekst. Maar als ik dat zou doen, dan komen de oren er bovenuit. En ook het oor van het kopje valt dan buiten het kader. Dus ik ga hem iets lager en meer naar links plakken. Dat vind ik het mooiste. De pootjes gaan ook nog verhoogd op de kaart. Dus bovenop het al verhoogde kopje. Ik laat het plakkertje nog even zitten. Dan kan ik kijken waar ik het leukste vind.
maar ik kies toch voor het pootje op het oog. Nu is alles leuk en schattig, dus ik ga voor originaliteit. Super snoezig! Uiteraard maak ik ook een bijpassende envelop. En als je op een envelop gaat stempelen of kleuren, dan raad ik je aan om er altijd een stuk papier in te leggen. Bij voorkeur stevig papier wat water op kan nemen, zoals aquarelpapier of dik kaartkarton. Houd er ook rekening mee dat het goed in de hoek zit waar je aan de slag gaat, anders ga je randjes zien. Het reststukje papier wat ik had uitgestanst wil ik gebruiken op de enveloppen. En dan teken ik even af waar het ongeveer moet komen straks en dan kan ik het daar bij het stempelen rekening mee houden. Dan ga ik nu het kopje met een deel van de kitten zo stempelen als het op het voorbeeldje is. Dus plat, want op een envelop kan het niet bol. Ik begin met het kopje. Als ik het kopje zo zou stempelen, dan zie je het achterste randje. En dat wil je juist niet hebben, want dan zou de kitten achter het kopje komen te zitten. En we willen hem erin. Daarom ga ik een klein stukje tape plakken op de stempel, zodat daar geen inkt op terecht komt. Ik knip nu even op de gok, maar bij lastiger figuren kun je het eerst even stempelen op het masker en dan uitknippen. Dit is even een snelle oplossing. Op het randje mag geen inkt komen. Op de hoekjes wil ik juist wel inkt hebben. Omdat ik weer wil heat embossen, maak ik het papier vetvrij met het poederzakje. Dan kunnen we het kopje beinkten met VersaFine inkt. Het masker zorgt er dus voor dat er geen inkt op dit gedeelte zit. En nu verwijder ik het masker voor ik ga stempelen. Ik stempel boven mijn markeringen. Dan kan het roze papiertje dienen als ondergrondje zometeen. En dan kan het embossingpoeder eroverheen. Ik strooi het er 2 keer overheen en laat het poeder in verschillende richtingen eraf vallen. Dan heb ik hopelijk een zo groot mogelijke dekking van embossingpoeder. Transparant embossingpoeder is zo handig, daarmee kun je elke kleur inkt glimmend en bol maken. Mits het inkt is die lang nat blijft uiteraard. De stempel veeg ik altijd schoon aan een vochtige microvezeldoek. Dan kan hij weer netjes terug in de verpakking. Ik gebruik voor het schoonmaken van de stempels nooit babydoekjes, die laten altijd vezels achter, die je geheid terug gaat zien op je volgende afdrukken. Nu nemen we de schattige kitten er weer bij. En daarvoor moet dus een masker gemaakt worden van het kopje, want we willen niet over het kopje heen stempelen. Ik wil op de envelop dat schattige kitten niet helemaal verklappen, dus ik denk dat ik alleen de oren er bovenuit ga laten komen. Van het kopje heb ik al een masker gemaakt. Ik heb het gestempeld op maskingpapier en het uitgeknipt. Dat plak ik erop. Maar nu zie ik dat ik het achterste stukje er nog vanaf moet knippen, want we willen juist dat dat kitten in het kopje zit. Vergeet niet tussendoor ook hier weer het embossingzakje te gebruiken. Ik hoef nu alleen maar de oortjes van de kat te beinkten. Ik zou meer kunnen doen, maar dan is er weer het risico dat het net onder het masker van het kopje uitkomt en dat zou er heel raar uitzien. En het kost ook onnodige inkt. Nu mik ik dus precies tussen de achterste 2 lijntjes in en stempel recht omlaag en til het stempelblok weer recht omhoog. Eerst ga ik het embossingpoeder strooien op de afdruk. Zou ik het embossingpoeder pas strooien wanneer ik het masker van het kopje heb weggehaald, dan plakt het poeder aan het achtergebleven plaksel van het masker. Want aan alles wat plakt blijft het poeder kleven. En als je dat verhit, dan krijg je lelijke vlekken. Bij transparant embossingpoeder zie je die vlekken niet direct na het embossen, maar bij het inkleuren zie je dat uiteraard wel, want op die plekken kun je dan niet meer kleuren. Dus nu pas haal ik het masker eraf. Nou weet ik niet wat dit is. Er heeft iets van pigmentpoeder aan mijn masker gezeten, denk ik. Nou, gelukkig ga ik dit nog inkleuren, maar dat is wel jammer. Ik verhit nu alleen het hoofdje. En dan ga ik de envelop inkleuren. Net zoals bij de kitten op de kaart, kleur ik met dezelfde kleuren. Basis voor de kitten is Fossilized Amber. Erg geel, maar hier komen meerdere lagen overheen. Ik leg het kaartje erbij, dan kan ik het poesje namaken. Want zoveel katten, zoveel kleuren en zoveel patronen in haren.
Dat heb je al kunnen zien op mijn kattenkaarten. Erg leuk om in te kleuren. En neem er dan een foto bij van de kat die je wilt namaken. Dat is het makkelijkst. Goed, ik kleur de kitten dus eerst met geel. En dan Tattered Rose in de oren. Wat oranje carved pumpkin voor de strepen in de vacht. Ik zet wat grillige lijntjes, want het moet niet perfect zijn. Dus lekker knoeien. Nu moet dat even drogen en dan ga ik verder met het kopje. Daarvoor gebruik ik Seedless Preserves. Het is geen aquarelpapier, maar wel stevig enveloppenpapier. Ik kleur meteen de onder- en bovenkant van het oor donker en de inkt laat ik naar lichter uitlopen naar het midden van het oor. Zo kleur ik ook de linkerkant en rechterkant van het kopje met donkere inkt en die verdun ik steeds meer met water naar het midden van het kopje. Ik probeer snel te werken, want zodra het opdroogt, en het droogt heel snel op, dan krijg je een lelijke streep op de plek waar de inkt in elkaar overgaat. Wanneer je indoopt, begin je dus het liefst op een plekje waar het donkerder moet zijn en dat waaier je uit naar een plek waar het lichter moet zijn. En dat probeer je dan in elkaar over te laten lopen. Wel met een zo droog mogelijke waterbrush, ook al is die vochtig. Met Tattered Rose kleur ik de bloemen in op het kopje. Op het eerste kopje dat ik inkleurde, dat kopje op de kaart, was ik aan het experimenteren met rood erbij. Maar uiteindelijk is alleen roze en daaroverheen Seedless Preserves genoeg. Ik breng gewoon wat accenten aan in de bloemen, zodat ze er wat boller uitzien. Dus niet de hele bloem weer inkleuren, maar de helft, zodat het lichte deel ook nog zichtbaar blijft. En aan de randen doe ik het nog een keer met donkere inkt, zodat er nog meer diepte ontstaat. Tussendoor de kwast steeds schoon en droog vegen. Je wil niet te nat werken op dit papier. Zoals je ziet breng ik nog een derde donkere laag inkt aan de randjes van het kopje. Hoe groter het verschil tussen licht en donker, hoe ronder het kopje lijkt. Nu pak ik weer wat Tattered Rose op en vervaag daarmee de strepen. Dan pak ik Gathered Twigs en daarmee zet ik nieuwe gestreepte accenten over de oranje strepen heen. Ook weer wat stipjes in de oren, dan krijg je dat donzige effect. Ik breng een heel klein beetje donker aan onder het kopje. Hij heeft straks wel het roze papiertje om op te staan, zo gezegd, maar hij heeft ook wat schaduw nodig. Een randje dubbelzijdig tape aan de onderkant van de envelop. En een randje dubbelzijdig tape aan de bovenkant van het strookje roze papier. Dat viel net buiten beeld. Ik trek de beschermlaag van beide alvast los. En dan knip ik het overhangende deel ervan af. Daarvoor gebruik ik het liefst een schaar met een lang snijblad. Daarmee knip je het beste lange rechte stukken in één keer af. Ten slotte nog wat extra highlights met een witte marker. Hiervoor gebruik ik een witte Posca marker. Die zijn er in verschillende diktes, maar je kan ook een witte gelpen gebruiken. Ik zet wat streepjes aan de randen van de bloemen en ook een lijntje aan de bovenkant van het oor van het kopje. Het is net een kopje en een tafel zo. Leuk hè? Mocht je een van de gebruikte producten willen aanschaffen, dan kun je hiervoor linkjes vinden in de beschrijving bij deze video. De linkjes wijzen naar webshops waar je de producten kan kopen. Hiervoor ontvang ik een klein percentage commissie. Voor jou blijft de prijs hetzelfde. Ik ben druk bezig met het maken van meer kaarten en meer video's. Deze stempels zijn ook gewoon te leuk. Er zijn ook hele mooie bijpassende tekststempels en deze zijn specifiek voor geboortekaartjes. Maar je kan ze ook op andere manieren gebruiken, bijvoorbeeld als verjaardag voor een kind of voor een speciale verrassing of felicitatie. Ik heb hier een tekst gestempeld met Seedless Preserves Distress Oxide Ink. Dus niet met de gewone Distress inkt. Want met de Distress inkt kun je niet embossen. De oxide inkt blijft langer nat en dan blijft het embossingpoeder eraan plakken. Het embossen doe ik nu met Distress Glaze, ook in de kleur Seedless Preserves. Na het embossen kan het papier weer uit de envelop. Als hij al wat bol is gaan staan,
kun je hem nog even door de stampmachine halen of een nachtje onder iets zwaars laten liggen. Wat zijn deze stempels toch weer ontzettend leuk en veelzijdig. Mijn envelop is nu klaar. En hier is het kaartje. Dat borduurwerk is zo leuk en verrassend om te doen. Weer een nieuwe techniek met de leuke tekststencils van Carla Creaties ontdekt. En ook zo mooi in deze kleurcombinatie. Wat is dat poesje toch ontzettend schattig. Die extra pootjes erbij maken dat je er allerlei kanten mee op kan. Je kan de pootjes om de rand van het kopje doen, maar ook om de rand van een tekst, of kaart, of kader. En ze zijn er bij alle babydieren. Ik hoop dat je de video leuk vond en ik zou het heel leuk vinden als je een reactie achterlaat onder deze video. Meer inspiratie vind je op mijn Facebook, Pinterest en Instagram. Abonneer je op mijn YouTube kanaal Sis Volk en druk op het belletje zodat je nieuwe video's niet mist. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. I will see you next time. Bye bye!